What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. Je merkt het al op de sneaker app en ook nog op bepaalde andere internetsites dat die schoenen gewoon blijven liggen. Meestal niet de 47,5 voor de size 13 gang. Dus dat vind ik wel apart, dat even though veel van deze sneakers niet uitverkopen, still de size 47,5 gang of de size 13 gang, die gaat gewoon de deur uit. Let's get right into the sneakers of this week, want we hebben weer wat aparte sneakers deze week. Of tenminste, vooral één aparte sneaker deze week. En I don't know how I really feel about it. Dus we gaan ze gewoon even aankaarten en then you guys can make your own decision if you guys like it or not. En of jullie ervoor gaan of niet. Dus let's get right into this one. The weekly wind-up van week 37, 37. Let's gizzy. We hebben al iets van, wat is het nou, 5 Jordan 2's gehad tot nu toe, 4 Jordan 2's. En nu krijgen we dus de Jordan 2 J Balvin. Nou, jullie weten al wat ik vind van de Jordan 2 silhouet. Ik vind het gewoon 10 keer niks. Ik kan er helemaal niks mee. Ik vind het persoonlijk ook niet zelf echt een basketbal silhouet. Om te zeggen dat het echt goed hoort bij dus de Jordan lijn van 1 tot en met 14. When he was actually playing. Maar de Jordan 2 was de Jordan dat hij dacht van, wait a second. Maybe I need a dip from Nike because hun snappen niet wat een dope silhouet is. And it wasn't until Tinker Hatfield came with the iconic Jordan 3 met de elephant print dat Jordan zei, wacht even, maybe I should stick with Nike because we're going the good direction again. After that fiasco met de Jordan 2. Maar nu komt J Balvin with his iteration of the Jordan 2. En nou moet ik wel zeggen, it is a little different than all the andere Jordan 2's die we tot nu toe hebben gehad dit jaar. Je ziet dat there's like clouds and a sky. En het is echt een blauwe sneaker. De sticksels zijn in like rainbow colorways. Klein beetje richting van wat hij met de Jordan 1 J Balvin had gehad. Dat it was like a rainbow color Jordan 1. Ik vond het wel een beetje schreeuwerig. Maar nu met deze Jordan 2 nog een element op de tong. Dus dat is het element dat ik dacht van, hey, misschien moet ik er toch wel anders over nadenken. Ga ik toch niet doen. Dus de tong has like a lighting system in it. En dan weet ik ook niet if you can like change batteries. Of that it like charges up met de sun of zo. Or then by walking met die sneaker that it soort van, it has like a charging element. Of dat het gewoon een batterij is. Who knows? En de vraag is die glow element dan ook nog bij de outsole van de sneaker? Of is het letterlijk alleen de tong? Of zijn er bepaalde andere elementen op de sneaker that also glow? Dat is wat ik dus niet weet. Nou, het idee achter de sneaker, he was battling with like mental issues en dat soort dingen. En his journey with the mental issues wou hij dus ook nog ergens in verwerken in de sneaker. Vandaar ook nog dat lichtelement in de sneaker that shows that there's always light at the end of whatever tunnel that you're trying to fight with. So that if you don't have your light or if you haven't found your light yet in your tunnel, you can use these sneakers as motivation with literally a light in the sneaker to show you the right way or where you want to go, of to show you that there is an uitweg bij dus whatever tunnel that you're facing with your mental problems. Dus dat wou hij wel mooi aankaarten bij die sneaker zelf. Dus ik vind het idee wel interessant of hoe hij het dus dan in een Jordan 2 heeft verwerkt. En natuurlijk, de light on the sneaker geeft een glow element en ik ben a sucker for the glow element. But it's still a Jordan 2.
Het is nog steeds gewoon een Jordan 2 en met die Jordan 2 silhouet heb ik echt gewoon 10 keer niks mee. Wel dope hoe hij het allemaal heeft verwerkt en dat die verwerking zo heeft uitgepakt bij deze Jordan 2, maar it's still a Jordan 2. En laat staan de retail van deze sneaker, hoe ik het op de sneaker heb gezien. We're talking about a €300 retail sneaker. Dus dan neem ik aan dat buiten het feit dat there's a light system in the sneaker, you would think for €300 you can fly with the sneaker into the clouds and everything. Because €300 for a Jordan 2? I mean, come on now, that's retail. Nou, we hebben al de OG Jordan 3 Fire Red met de Nike Air on the back gehad afgelopen week. Dus nu komen we met de Dark Iris die een week later uitkomt. Die moet ook nog ongeveer bijna hetzelfde iteration zijn als de Fire Red die verleden week uit is gekomen. Alleen, what they did is they changed the color. Dus overal waar je normaal Fire Red accenten op de sneaker hebt, heb je dus niet Dark Iris accenten. En er is geen Nike Air op de back booty. We're talking tumble leather on the upper, smooth leather bij de mudguards en zo bij de zijdepanelen. En voor de rest, it needs to be gewoon een pristine quality. If you missed out and you have sizes bigger than 43, 44 en 45, heb je nog steeds kans om die Dark Iris versie van de Jordan 3 te kunnen aanschaffen deze week. Now, it's not an OG colorway. It doesn't have Nike Air on the back booty. But the quality en de nostalgie moet toch wel die richting ingaan. En paars kan je ook nog combineren met best wel veel dingen. Fire Red, if you missed out on it for whatever reason, heb je nog steeds kans om dus de one-of-one kwaliteit te krijgen op de kleur en de Nike Air na. En klein beetje color blocking met de midsole. You can still get dus een Jordan 3 met de goede kwaliteit. En met dus de goede elephant print, de goede colorway en de goede hoogte. Ook nog bij de heel counter en bij de toebox van deze Jordan 3 Dark Iris. Just in case you missed the Fire Red. Alright peeps, dat was de Weekly Windup van week 37, 37. Laten we maar gelijk verder gaan met de recap van 36, 36. Vandaar hebben we ook nog bepaalde sneakers die uit waren gekomen. And I really want to tell you guys if I got it or if I didn't. So let's get right into this one. De Air Max Penny Photon Dust was verleden week uitgekomen. De Air Max Penny in een bone colorway. Het heeft wel bijna dezelfde elementen als de Air Max Penny van 95. Want die original Air Max 1 Penny did not have all these premium materialen als wat deze Photon Dust wel heeft. Dus de zwaarden, de tumble leather en ook nog een beetje nubuck en zo. Dat zit allemaal bij deze dus premium versie dus van de Air Max 1 Penny. Nou, als we gaan kijken, het was een retail van €200. En als ik nu ga kijken op de sneaker app, letterlijk alle maten zijn nog available bij het moment van opname. Dus het kan zijn dat if you guys are watching this in het loop van de week, dat er wel eventueel wat maten dan uitverkocht zijn. But as I'm recording this right now, every single size, including size 47.5, is gewoon available. Dus jullie snappen wel, I did not go for it, want ik zit echt te wachten op die Orlando colorway. Dat voornamelijk helemaal wit is met een Nike Jewel met een blauwe, echt Orlando blue colorway die eruit steekt. Oddly enough, if it's going to be one-to-one, the old version met dus de old colorway erop, then it's not even gonna be premium materialen. En nog wil ik die voor die nostalgie van de colorway.
eigenlijk zou je zeggen van deze Photon das moet eigenlijk gewoon de betere van de twee zijn. Because of de premium materialen die hierop zijn. En voor de retail van €200 dat je nog premium materialen erbij krijgt. It's a pretty decent deal. Want ik durf te wedden dat op het moment dat die andere colorways, dus die original colorways van de Air Max Penny uit gaan komen. That it might even still be €200. Maar dan krijg je geen premium materialen. Hoe ik het zo op de sneaker heb zet, nobody tried for it. Of that people tried for it, but not enough to sell out sizes, because not one size is sold out bij deze Air Max Penny Photon Dust. Ik denk niet dat dat gaat gebeuren met die andere colorways die eventueel uitkomen, maar ik vind het wel ergens een beetje apart dat een premium sneaker, dus echt premium materialen op deze Air Max Penny, does not move the needle voor meeste mensen, dus hier in Europa, om te zeggen van hey, maybe, misschien kan het toch wel interessant zijn, een Air Max Penny die al lang niet uit is gekomen en nog premium materialen, die zou ik wel willen hebben. Blijkbaar niet, because it's still allemaal available op de sneaker app. Van de Air Max Penny Photon Dust gaan we verder met de Jordan 3 OG Fire Red, die ook verleden week uit was gekomen. Nou, ik weet niet of ik het nog moet uitleggen, maar ik ga het toch doen. Ik denk niet dat het nodig is, maar I'm still gonna do it. Dat is dus de Jordan 3 1-to-1 of close enough, or the most closest to the 1-to-1 with the 1988 version that came out. Maar de Jordan 3 Fire Red, de Jordan 4 Fire Red en de Jordan 5 Fire Reds, I mean, those are the iconic Fire Reds gewoon. Er zijn wel andere Fire Reds en andere silhouettes gekomen, but it's not the iconic Fire Reds als in de 3, 4 en de 5. And with this Jordan 3, if I would have gotten this Jordan 3 in, then it would have completed my Fire Red OG collection, zeg maar. Dan moet ik ook nog de Bread collection of de donkere versie, hè? Dus de Bread, de infrarood en de black cement. Als ik die ook nog binnen krijg, oh my god, dan zijn we echt lekker binnen met de sneaker collectie. Voor een retail van €200 op de sneaker app. Of course we tried for it. En je hoort het al. Dikke L gekregen in een size 47,5 gang. Nou moet ik wel zeggen, er zijn nog wel wat kleine maten op de sneaker app, maar nu hebben we het over een maatje 40 of 39 en kleine. Dus alle grote maten en especially size 47,5 gang is gewoon de deur uit. Maar ik heb ergens het geluk gehad dat mijn ouders toevallig in New York waren en toevallig zin hadden om naar Foot Locker in Times Square te gaan. Om dan te kijken of ze eventueel die sneaker voor mij hebben kunnen halen. En wat is er nou gebeurd? Mijn ouders zijn naar de Foot Locker gegaan op Times Square the day before the release. En they said, no. Je moet je inschrijven. Het zijn allemaal op reserveringen. Je kan niet zomaar de Jordan 3 Fire Red OG halen hier bij Times Square Foot Locker. But my parents, not knowing wat het allemaal inhoudt om te reserveren en raffles in te gaan en dat soort dingen. En hoe gehyped deze sneakers zijn, dachten van, het is allemaal leuk mevrouw van de Foot Locker, maar wij komen morgen gewoon even checken wat er eventueel nog over is of we nog eventueel een sneaker kunnen halen. En zo gezegd zijn ze de volgende dag daar naartoe gegaan en they saw size 13 gang daar en dan hebben ze het voor je boy gehaald. Dus I got a W op the most unexpected way bij deze Jordan 3 Fire Red. Ik heb toevallig die foto naar mijn ouders gestuurd van de week en ze zijn naar Foot Locker gegaan en they actually got lucky at a first come first serve bij Foot Locker in Times Square in New York om die sneaker voor mij te kunnen aanschaffen. Dus ik ga zo meteen die sneaker ophalen. Hopefully they got the right sneaker and the right colorway for me and stuff. Waardoor ik eventueel volgende week een beetje een showtje kan doen over die Jordan 3 Fire Red. If they actually got the right one. Maar hoe dope is het? I got L's hier in Nederland en toevallig waren mijn ouders in New York.
and in Times Square, and they went to Foot Locker, and they got a W for your boy in a size 13 gang for the OG Fire Red 3's. I mean, I can't make this up. I cannot make this up. Dus even though I got a dikke L op de sneaker app en op al de andere raffles waar ik me voor heb ingezet, we still got lucky. Straight out of New York. Dus een American pair ga ik gewoon krijgen van dus de Fire Red 3's in de OG 1-to-1. Dus wij zijn daar. Happy the peppy. Maar dus dat, pieps. Dat was de Weekly Windup van week 37, 37, 37. En natuurlijk de recapje van week 36, 36, 36. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten, en vooral over het lichtsysteem van de J Balvin en al die wolkjes en dat soort dingen van dus de J Balvin, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen, want YouTube doet niet zo moeilijk met die algoritme, met de subscription button en dat soort dingen. Maar die notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again, let's keep this culture going. Jullie weten zelf.